Ja mensen. Welkom in mijn kasteel. Oh, Welkom bosjes man. in mijn kasteel. We zijn hier toegekomen bij Château Marteau-Longue. Ik wist dat dat hier een ruïne was, maar ik wist nog niet dat ik hier vroeger als klein kind nog op vakantieverblijf geweest ben. De christelijke mutualiteit hier in België deed namelijk zomerkampen hier naartoe. En veel kan ik mij er niet over herinneren, alleen dat we hier... Voetjes en schaapjes mochten helpen. Nee. Hier was een grote zaal en hier hebben wij allemaal zitten wachten tot onze ouders ons kwamen halen op het einde van het verlof. Dat is zo wat het enigste dat ik me nog herinner. Maar als klein kind leek dat hier toch veel groter hoor. Het is hier wel goed afgebroken, zie. Amai. Hoe noemt dat hier? Château Marteau-Longue. Ah, niet Marco Polo. Nee, nee, nee. We hebben hier wat dingen over proberen opzoeken al. Ik ga uiteraard thuis verder opzoekingswerk verrichten. Maar dit kasteel staat in een oude molenaarsdatabase of zoiets. En ik veronderstel dat ze hier een watermolen hebben of zoiets om het graan te malen. Maar je hebt hier duidelijk betere tijden gekend. Hè. Kinderpotje. Sorry. Voor dat kinderzwembad. Was dat die spoken dat je ziet? Ik weet dat niet, ik kwam eens de glot. Toek, deed dat. Spoken? Ja, maar ja, dat zit. Ja, jongen, dat zit er wel met ghosts. Ghosts of the Christmas past, jongen. Waar was er zwembad? Hé, kalm hè. Oh, die komt, ze maat, die komt. Ik zweer het, die komt. Hé, maar die gaat verdomme gaan lopen van een zwaan, jongen. Die gaat ons hier gewoon aanvallen. Kom zo. Ja, maar pas op, moet je wat dichter naar daar gaan. Gewoon niet op de kant, gewoon hier. Gaan we die uithouden? Ja, dat is Maar met ondertussen... Dat is vol met Engels, zo. zie je even dat je op slot schat? Bloed? Nee. Satans Ja, kruis. dat staat een kruis, ja. Ga je niet verder? Die gans. Hè? Die gans komt niet verder. hoor. Hans, Het is een zwaal, zo daar. een dikke zwaan, zijn vriend. Satanistische shit hier. Goed, de paranormale dingen overal. Geen idee moet ik zeggen, ik herinner me echt bijna niks van. Ja, dan wordt het misschien 2 euro of zo.
Ja, ik zal toch onder de 10 geweest zijn, ja. Of hier is die ruimte waar dat wij gezeten hebben. Ja, dat trekt er al beter op. Dus precies als je wat alsof van die dag gaat komen. Dat is hier wel wat groter en dat is wel wat meer hetgeen dat ik me kan herinneren. Ik heb mijn moeder op missie gestuurd voor hier fotootjes van te zoeken. Ik hoop dat daar foto's van zijn. Van mij en van vroeger dan. Ja, van boven kan ook nog zitten. Wie stond de leeuwen op? Dan wat is goed. Dat is goed nog. Wat is dat hier dan? Oh ja. Dat is wel een schöne graffiti geweest. Wat is daar allemaal, hè? Kom, we zullen dan naar het volksgebouw gaan, want als die dikke balk hier in het midden al gebroken is. Dit gebouw is dat. Kijk wel die foto er witte zwart. Ja, en dat is hier het hoofdgebouw, gasten. We hebben een beetje info gevonden op een Ghost Hunter site. En hier zouden van alle dingen gebeuren, hè, maar we zijn zelf niet zo'n Ghost Hunters. Maar als ik hier subiet een hoopje vliegend ectoplasma zie, dan ga ik toch iets krijgen bij. Ja? De dieren waren een beetje zwart. Hé, dat is niet alleen achter? Nee, nee, maar ik meen dat wel. Dus ik weet dat ik het ook zeg. Subiet raak ik me om, maar dat is waar hier, hè? In het midden van die gang met zijn vleugels op. Dat is hier best wel freaky shit, zeg maat. Ja, ik weet dat als je er een beetje in gelooft, dan weet dat hij dat zo is. Als het topje shit zit. Je er rappen weg. Wat is hier? Oh nee, dat is niks. Kom hier. Dat is iets voor onze maat waar we binnenkort bij weggaan, hè? Je kunt alle kanten uit hier. Mr. Exploring with Jeffrey. Daar gaan we volgende week mee op stap. Die doet wel van die creepy toestanden. Ja. En dat is een brede kerel, maar ja, dat je s'nachts komt en je leest er hier van alles over, dat je toch wel ook een broek doet. Kan je die trap best naar boven pakken? Deze niet, hè. Die wordt beter in het pakken, die trap. Oei, oei. Oh, oh, joh. Shit. Oh, Die nou, leuning is deze- hier achteraf opgezet. Hè? Ja. Allee jongen, renoveert dat. Kun je niet meer. Gelijk maken met de grond, hè. Waar is het? Goed. Zie je, die worden in een vaste plafond afsteken. Hier. Maar ja, die wou hier gewoon even nog een vals plafond kunnen onderhangen.
Dat zal dan toch ook al even geleden zijn, want er is toch geen ene aannemer die denkt dat er hier nog wel zijn plafond aan een plafond kan hangen. Oké, we zitten nog veilig voor de zomer. Dat is zo'n krakkend geluid. Nee, dat zien we precies gaan we in de lekker zijn dat zo jong in die gebouwen. Hier, de wc's. Dat kan er ook zo. Waarschijnlijk. Huh. Ik die wel een beetje rondgeloed ben ik. Wat ja? Ik kan me niet herinneren dat ik hier een blok geweest ben. Hè? De trap naar beneden. Oh. De trap naar beneden dus. Geen naar boven. Nee. Nee, dat nee, nee. Och, kijk. Nee, naar boven, alleen naar beneden. Hier heeft een groot hart op de muur gestaan. Misschien zo wel een gelijk op in dat station daar. Nou ja. Wat, ligt er nog altijd brood als je wilt beginnen te puzzelen? Chateau Martolonge. Gaan die daar nou echt renoveren? De plannen hier zijn dus dat in september 2018 de renovatie hier begint. Hier komen 25 appartementen met 25 parkeerplaatsen of garages of weet ik veel wat. De bijgebouwen die worden afgebroken. Maar dit gebouw en het gebouw waar dat we in zitten nu, die gaan bestaan. Nee, die gaan behouden worden. Hé jong, zot. Dat is niet veel, dat beweegt. Hé jong, zo'n betonnen plaat jongen en dat staat hier gewoon te trillen. Daar nog eens? Die liever Zo, niet. Hier is het ook niet veilig meer. En wat, dat was echt naar beneden, dan denk ik best. Ja, ik kies dat zandbadje erachter. Nee, nee, gewoon maar terug. In die tak. Och, Ja, je ziet hem trillen. Dat is hier niet zo safe zijn meer. kom gewoon naar beneden. Hè. Echt, dat is het eerste huis dat volledig uit een beton gemaakt is. Dat helemaal zo te shaken. Als je eens even met een tip van een voet gewoon even zo. Nee, nee, nee. Maar gewoon alleen.